Voorzitter, dat verandert niks aan mijn oordeel. Dank u wel. Dank u wel. Geef het woord aan de staatssecretaris. Dank u wel, voorzitter. Allereerst de vraag van de heer Middendorp, of de opmerking dat er ruimte voor verbetering noodzakelijk is en mogelijk is, ook op zijn eigen website, kan ik van harte ondersteunen. Want ik kan alleen maar verder op zijn website als ik zijn Facebook-site like. En als ik dat niet wil, dan moet ik allerlei moeilijke handelingen verrichten buiten het scherm. Dus misschien dat hij daar nog even naar kan kijken. Tenzij dat het doel was, maar dat weet ik niet. Nee, dat gaan we niet doen. Oh. Jongens. De heer Middendorp. Dank, voorzitter. Nou, er wordt door team Middendorp dagelijks keihard gewerkt om zijn website toegankelijk te houden. Voor iedereen. Dus er zijn allerlei, daar zijn we eigenlijk druk mee bezig. Maar mijn vraag was niet of de staatssecretaris op mijn website was geweest. Voorzitter, dat had hij al verteld. Mijn vraag was of hij ook mijn Facebook-site had geliked. En dat kan inderdaad door een interessante pub-op. Maar ik neem mee uit deze gedachtenwisseling in ieder geval. Dus de vraag laat ik even staan. Heeft hij de Facebook-site geliked? En ik zal duidelijker maken hoe je hem wegklikt. Want het is niet noodzakelijk dat de Facebook-site geliked wordt. Hij kan ook weggeklikt worden, de pop-up. Maar dat is dus niet helder genoeg. Dus daar ga ik mee aan de slag. Nee, het is inderdaad zo, voorzitter. Ja, het is een beetje detail. Maar om hem weg te klikken moet je het scherm helemaal in vorm aanpassen. Dus je wordt bijna gedwongen om hem te liken. En ik zeg de heer Middendorp toe dat ik hem like. Als hij zorgt dat ook de mogelijkheid om hem niet te liken duidelijk in beeld komt. Ik ga deze verhandeling stoppen. Ja, dat ga ik wel doen. Voorzitter, een vraag over wat de staatssecretaris aangeeft? Ja, zeker. Een vraag over wat de staatssecretaris aangeeft. Namelijk, de grens-app die is ook alleen maar per website beschikbaar. Okay. En ik merk aan de staatssecretaris dat hij per telefoon mijn website heeft bezocht. Mijn telefoon is inderdaad, of telefoons, daar werkt mijn website minder goed op. En ik vraag aan de staatssecretaris of hij gekeken heeft of dat misschien ook geldt voor de informatie die grensinformatiepunten bekendmaakt. Want naar mijn mening is dat namelijk zo. De staatssecretaris. Dat zal ik bekijken. Goed zo. Heb ik dat niet gedaan. Die toezegging ik kom tot een beoordeling van...